Dat kan niet zomaar. Het is een bestuurlijk akkoord dat 2 regeringen maken. En die moet dus worden, dat bestuurlijk akkoord wordt ook uitgevoerd. Dat gaat in vanaf nu, vanaf het moment dat we het gaan ondertekenen. Natuurlijk moet er nog een rijkswet worden gemaakt. Daar hebben we de parlementen van natuurlijk Aruba en van Nederland voor nodig. Maar ik ben ervan overtuigd dat iedereen het belang hiervan inziet. Dus ik zie nog niet zomaar dat dit niet ook verdere vorm zal krijgen. Want zowel vanuit Aruba als vanuit Nederland wordt er veel waarde gehecht aan de combinatie van aan de ene kant financieel toezicht en aan de andere kant het zorgen dat er ruimte ontstaat om de economie te laten groeien in Aruba en de ruimte te hebben voor investeringen. Dus het kan er wel, maar ik denk niet dat het gebeurt. Precies.